Goedemiddag jongens. Hallo. Hallo. Bieten ze? Ja, een beetje wel, ja. Een beetje wel. Ja. Zeg, wat zijn jullie aan het doen? Aan de vissen zeg je nou, hè? Ja. Ja. Een leuke hobby. Ja. Hoe komt dat zo? Vissen. Is meestal iets voor oudere lui, of toch niet? Nee. Ja. Nee, niet echt. Nee? Leuk. Leuk. Grote vest eraan hebt. Een grote vis. Mag ik een microfoontje opdoen? Ja. Ja. Hey, vertel even. Hoe lang doe je dit al? 2 jaar ongeveer. Ja. En waarom vissen en geen andere hobby? De vesten leuk is en dan heb je een dikke vest aan. Ja. En dan... dat is vet. Vind je dat ook vet? Ja. Ja. Wat heb je gedaan? Ben gevallen. Met wat? Van een toestel af. Oh, met turnen, sporten. Nee, gewoon met vrienden wel een veldje gevallen. Aha. Zal je een microfoontje opdoen? Ja. Ja, wacht eens. Hey, ook aan het vissen? Ja, ik kan niet. Je kunt niet, hè? Nee. Nee. Zeg, en waarom vissen? Ja, ik kan niet. Normaal heb ik wel wat te doen, maar als ik bijvoorbeeld niks. De meeste hebben niks te doen, dan ga ik gewoon vissen. Dat is gewoon leuk. Zeg maar. Zeg, ik heb een voorstelling, hè? Ik bedoel, ik heb zelf ook kleinkinderen van dezelfde leeftijd. Die zitten op een maandagmiddag of dinsdagmiddag zitten ze gewoon lekker op de bank te chillen. En spelletjes aan doen. Ja. Even geen spelletjes. Nee, met vrienden vissen is altijd leuk. En als je vrienden gaan, vind ik dat je ook moet gaan. Want ja. Ja. Spelletjes spelen op de bank is meestal ook niet heel leuk, zeg maar. Niet leuk. Nee, niet meestal. Ja, meestal wel, maar het is beter om natuurlijk buiten te zijn. Een spelletje kun je altijd, hè? Ja, dat kan wel. Ja. Zeg, hoe lang doe je dat al? Pas op, het stelletje valt een beetje... Nee, wacht. Hoe lang vis jij al? Ongeveer een jaartje. En hoe begint zoiets? Hoe komt zo'n interesse? Mijn vader doet dat heel lang. En ja, toen ging ik een keer mee en toen dacht ik, ja, dit is het wel. Dus toen ging ik steeds vaker mee. En ja, dan leer je ook wat. En nu vis ik wel nu vis in de zomer vooral vis ik, zeg maar. En in mei vakantie, maar met koud weer niet echt. Zeg maar. En wat leer je ervan? Je zegt, ik leer er heel veel van. Wat leer je ervan? Ja, hoe je snoeken binnenhaalt bijvoorbeeld. Je leert werpen, je leert eigenlijk van alles wat je op een computer niet leert. Zeg, en waar vis je op? Ja, heel verschillend. Andere keer met vrienden op karper, dan nu op kleine visjes, omdat we niks anders bij hebben. En op snoek, zeg maar. Ja. Zeg, en waar vang je ze mee? Wat doe je aan de haak? Ja, aasjes of boilies, zeg maar. Aasjes. Moet je heel even uitleggen, ik ben geen visser, dus... Ja, aasjes zijn maar zo'n kunstvis. Ja. Ja, en een kunstvis en dan die dobbert dan in het water. En dan probeer je de snoeken te verleiden om ook iets te kunnen vangen. Ah, daar happen ze op. Ja. Ja. Zeg, en wat doe je er later mee? Ja, dan maak je even een foto. Ja? Maar de meeste wel. Maak je een foto en dan leg je ze weer gewoon netjes terug in het water. Pas. Zeg, en de meningen zijn een beetje verdeeld, hè? Van voelen ze nou wel of voelen ze het nou niet, die haak in die kaak? Ja, ik denk dat ze wel voelen, zeg maar als je het gewoon rustig mee doet, dan komt dat helemaal goed. Ja, want zo'n haak is gemeen, hè? Ja, maar de meeste vissen zijn er wel aan gewend. Is dat aan gewend, zo'n haak in de Ja, kaak? en vissen toch wel veel mensen. Ja, zeker. Ja, Die zijn er wel gewend. zijn er wat gewend. Ja, dat denk je. Zeg, en mee naar huis nemen in de pan? Nee. Nee? Mag niet, hoeft niet. Of niet? Zeg, Mag en niet. wat doe jij verder met de vissen? Ook terug? Ja. Wat blieft? Ja, meestal wel, maar ergens kan je ook ik weet niet hoe die vissen heten, maar dan mag je die speciale vijver, dan mag je die mee naar huis Forellen. nemen. Forellen. Ja? Dan mag je die mee naar huis nemen en dan als je er 2 vangt, mag je er 1 mee naar huis nemen voor de pan. Aha. Een reuver. En verschillende plaatsen. Venlo. Ja. Zeg, en
Hoe vaak doe je dit? Heel Ik denk verschillend. zeker wel 2 keer per week of 1 2 keer keer. per week. Ligt eraan. Als het koud is, dan niet zo vaak, maar als het lekker weer is, altijd. En je woont hier in Balo, denk ik, hè? Ja. Ja, heb je wel mazzel dat je hier vlak bij het water woont? Ja, Ja. klopt. Ga je niet de Maas op? Met een boot? Nee. Nee? Ja, wij hebben vorig jaar zijn we met de boot op het Maas geweest. Alleen ja, Die gelegenheid doet zich niet zo vaak voor, hè? nee, want je vangt niet iets heel snel, zeg maar. Nee, is dat lastig, hè? Ja, omdat je boot maakt snelheid en dan, ja, het enige wat ik kan vangen een beetje snoeken en ja, Ja. ja, snoeken eigenlijk. Zeg, eigenlijk mag ik ook niet praten, hè? Ja, daar gaan ze weg. Of is dat een fabeltje? Nee, Dat je rustig moet zijn. Ja, je moet wel rustiger zijn, wil je, ja, bijvoorbeeld karpers, als je, ja, dan moet je wel rustig zijn om iets te vangen. En als het meestal druk is, zeg maar, dan vang je niet heel snel iets. Dus het is geen fabeltje. Ah. En waarom hier in het water? Omdat het Balen verder geen water heeft? Jawel, ze hebben ook bij de, ik weet niet of je kent, de Koelen. Dat is daar. Ja. Daar gaan we zo ook even kijken als we wat kunnen vangen. Heel verschillend waar we steeds gaan vissen. En moet je een vergunning hebben? Ja. Ja. Mooi. En steeds hetzelfde clubje? Nee, niet dat, ja, meestal er zijn nog meer kinderen, zeg maar. Dus gewoon proberen zo vaak mogelijk te vissen. Mooi. En hou je ook een beetje wedstrijd wie nou het meeste vangt? Nee, we proberen gewoon met z'n allen iets te vangen. En ja, het is gewoon leuk om een fotootje te maken met de vis. En dan gewoon vangen, zeg maar. Hé, wat leuk. Top, man. Ja, Ja. Dan zeggen ze, hé, de jeugd die zit alleen maar achter de computer en achter de laptop en op de telefoon. En jullie bewijzen het tegendeel. ja. Toch? Ja. Sommige mensen zijn er ook niet blij mee. Vertel. Ja, meestal soms als we gaan vissen zijn ook mensen boos hoe we met de, ja, omdat we vissen vangen, dat vinden ze zielig, zeg maar. Zielig. Ja, Ja. Ook weer dat verhaal met die haak, hè? ja, Ja. En dan steek je hetzelfde verhaal af. Ja. Dat je hoopt dat de beesten het niet voelen. ja, nee, dat lopen wij natuurlijk ook, maar ja, je moet toch wel wat, ja, als de beesten niks voelen, is het ook geen vissen, zeg maar. Ja. Goed, die discussie sluiten we heel even af. En ik wil hem ook wel even iets vragen. Hoe heet jouw maat? Mark, Mark. Kom, Mark, heb je iets? Nee? Ik heb soort in de boom. Zit vast in de boom. Ja. Oh, dat moet je niet willen, toch? Nee. En wat is de oplossing nou? Dat is wel erg vervelend. Hoe komt dat nou? Heb je te ver geklooid? Ja. Of het dobbeltje te zwaar? dobbelt zo. Te ver geklooid. Of niet? Oh, Is die kapot? Waar zit die vast? Nee, is niet zit kapot. vast. Hij zit daar nog in. Aan de boom, Dan niet zit dan. je geen. Wacht, hier eens. Ik zie hem daar zitten. nou. Hier. Oh, wacht. Ik moet even een microfoontje hebben, wacht. Mark, nee, vieze. Zeg. Mark. Zeg Mark, wat heb je nou gedaan? In de boom? Ja. En wat is nu de oplossing? Nee. Dat weet je niet, hè? Dat is een vervelende plek. Ja. En trekken en hengel heeft geen zin, hè? Nee. Nee, soms wel, maar die zit Nee, wel. dit gaat niet lukken. Die zit helemaal vast. Dat we nu net hier moeten zijn, dat we dat zien. Ja, Mark toch? Ja. En nu? Niks? Ja, als het echt niet uitkomt, dan moeten we denk ik wel knippen. Knippen. Ik denk dat dat de oplossing is. Of de brandweer bellen. Nee, dat wordt knippen, denk ik, hè? ja, ik heb hem. Ja. Oh, heb je Nee, hem? nee, laat maar. Hoe doe je dat nou? Dat is toch. Oh, draaiende beweging maken. Ja. Met je gebroken arm. Rechterhand. Kijk, hij komt los. Ja, hij zit los, Mark. Kijk, oké. Nou Mark, je kunt je vriend wel dankbaar zijn. En nu kijk je natuurlijk even of er iets aan die hengel zit nog. Of aan die haak. Of niet? Aasje. Aasje. Ja. Laat zien. Haal hem eens even op. Ja, kijk. Mag eens even kijken. Mag ik mee naar achter lopen? Naar achter lopen, ja. Oh, je laat mij in het water vallen. Kijk, een echte aas. En die vis die hapt dan in één keer.
Ja, Wat krijgt hij dan in zijn bek? ja, het ligt dus heel verschillend. Meestal krijgt hij het aasje zeg maar, in zijn bek. Maar daaronder zit zeg maar een haakje, dus dan blijft hij vastzitten. Oh, hier zit die haak. Ja, Oh die ja, is erin geduwd. hier. Nou, we hebben hem. Hij voelt toch als een echte vis, hè? Ja, Oké, nou jongens. Gooi maar terug. Dankjewel. Sorry, het aasje zit niet vast. Nou, hoe doe je dat nou? In één worp. Ja. Gooi hem los. Nou, aan de kant. Ja? Weet je? We volgen jou hoor, let op Mark. Mark, leg even uit wat je nou doet. Ja? Klappen. Hoe? Dan klap je op de andere kant. Ja? En dan moet je de lijn vasthouden. En als je dan gooit, dan moet je loslaten. Aha. Heel slim zeg, om niet bij die boom meer te gaan staan. Ja. Ja. Zeg, en hoe lang moet je nu wachten? Vertel eens. Ik probeer snoeken niet te vangen, dus dan moet ik een beetje terug. Moet je nou gewoon wachten? Ja, nu moet ik terug. Ja? Zeg, zou het ook iets voor mij zijn? Ik heb helemaal geen geduld. Leer je hier geduld te krijgen? Ja. Ja? Oké. En wat moet je nu gaan zien? Dat water gaat golven? Of voel je dat? Ja, ik voel dat. Ja? Oh, daar komt hij al. Ja? Raak je de aasje? Kijk. Nee. Ben je dan teleurgesteld? Nee. Niet echt? Dus je vangt wel eens ooit helemaal niks? Ja. Oh. Nou ja. Nou, gooi hem een keer weg. Hoe noem je zoiets? Worp? Ja. Oké, nou, ik ben weg. Let's go. Op naar de snoek. Oh, kijk. Nou, we gaan eens even naar die andere jongens. Moet naar achter. Ja, die. Ja, maar dat zei ik niet. En dan was het heel. Waarom kan het zullen ook al? Ja, dat ook niet zonder haar. Want Nou, die kan je dan niet op. wat gaan jullie doen? Wat ben je aan het doen? Oh, Die is net aan het knoopje gegaan. uit de knoop gegaan. Ja. Oh, jongens toch. Muchos problemas. Ja, Oh. dus ik trek hem eraf en dan. Ja? Ja. Je moet wel heel veel geduld hebben Voor. om dit te doen. Hoezo? Ik trek hem eraf. Ja. Nou, succes. Ja. Laat zien hoe je het doet. Ja. Kom, we gaan naar koelen. Oh, en jij pakt brood hier. Ja. Vind je het ook een lekkernij? Ja. Voor grondels wel. Voor de wat? Grondels. Dat is een bepaald soort vis. Ja. Oké. Die vinden brood lekkerst. Oh, een lekker balletje. Lekker balletje gehakt, denken ze. Hupsakee, en hap. Nou. Kijk, moet wel goed. Maak je die zelf? Oh, gewoon brood. Verder doe je er niks aan. Nee. Oh. Nou, kijk, aan de haak. Nou, ik ga aan de kant. Denk aan de boom, hè? Ja. Dat is een... Oh, hij gaat al weg. Kijk. Waarom pak je dan een andere plek? Heb je meer kans? daar zitten de meeste. Ah, daar zitten de meeste. Kas, heb je een schaamte of zo? Nou, Kijk eens wat ik voor je meer. laten jullie met rust. Jongens, succes allemaal. En dat was weer een aflevering van Boetegoen. Tot de volgende keer.